Elke dag op PNM brengen Ann of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit zich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Barre tocht. Ze was rond de 10 jaar toen ze verhuisde van Zuid naar Blijdorp. Nou is het een lieve buurvrouw die een paar deuren wierop woont. Een Hollandse. Zo komt ze te heiten heen helje als ze uit Noord-Nederland komt. En ABN die moerstaal is. Dialect is haast niet aan te leren. Als 10-jarige gingen ze verhuizen van Rotterdam-Zuid naar Blijdorp. Midden in het lopend schooljaar. Ze mocht de klas dan ook nog afmaken op een oude school. Aan die school stond een juffrouw die in Blijdorp woonde. Wem dat geregeld heeft, weet ze niet. Maar ze mocht samen met haar oude zusje met die juffrouw het laatste half jaar iedere dag met een Fiat 500, een witte, de reis naar de oude school maken. Juffrouw Helderman. Een grote, struise vrouw. Lang niet zo schoon als haar eigen mam. Die liep er al zijn leven fris en fruitig en vooral kleurrijk bij. Die juffrouw daarentegen, daar was geen tomschoen aan. Slordig en mooi gewerkte haar en de knoedel nevenaan bovenop haar kop. En ouderwetse kleier droeg ze. Platte schoen, degelijk. Muzikaal was ze wel. En die hoefde er neven ook nog muziekles. Trudy mocht op pianoles bij de juffrouw Toes. Ze leerde op een echte piano. Wist dat ze gingen verhuizen natuurlijk. Omdat piano leren spelen vooral veel oefenen betekent, wordt Trudy dat een beetje moe. En juffrouw Helderman zag dat ze er even goed kon blijven helpen. Ze kreeg een papieren toetsenbord hoe ze iedere dag en hoe ze het moest spelen. Zonder klanken dan wel. Druig op getekende toetsen die vingers bewegen. Dat was echt geen doen. Die carrière als pianiste, die kon ze op een boek schrijven. Maar eenmaal op een nieuwe school, met allemaal nieuwe kinderen in de klas, daar hij ze de hengen vol. En die juffrouw, daar was het met. Die hij in de hals een dikke chocoladebroene moedervlek. Een soort van gekleurde vrat. Hoe ze wel naar moest kijken, al wist ze dat gaar niet. Er groeide een dikke speer hoorhoed. Vies, vond ze dat even truc na het eerste half jaar dat ze woonde in Blijdorp en naar school ging in Zuid. Maar de kindjes in de klas mochten soms bij de juffrouw in de hals aan het ding komen veulen. Om de beurt, rij voor rij. Och, dat wist ze per se niet. Om daar aan te zitten. Dat zoet er daar bij de juffrouw goed. Als ze de mergen opende in de klas met een kerkelijk lied, was het net of dat speer hoorde moord sloeg. Zo vuur en nou begon de nieuwe school te winnen. Ze maakte vriendinnetjes en alleen de weg naar school in de nieuwe buurt, dat was nog een ding. Ze moest door een duister fietstunneke onder de Maas door. En blij, vooral opgelucht dat ze de reis naar school in de Fiat van juffrouw Helderman nooit meer hoefde te maken. Dat kwam zo. En een winterdag met flink gevreur, want het gras was gans wit, liep ze met haar zusje richting het huis van juffrouw Helderman. Daar stond de witte Fiat al te brommen om de route te duwen. Ze stonden daar op een oprit te hiepen van de kooi, wist dat juffrouw Helderman naar buiten kwam. Ik was maar een mager, schril meisje en ik had niks bij te zetten. De biologieleraar op de school noemde me altijd de gespierde negel. Of dat een compliment was? Ze stapte achter in het utteke en haar oude zusje mag neven de juffrouw voor in. Onderwegens zong ze in haar oogheuk dat ze niet thuis kon brengen. Een dikke rookwolk hong achter de roet. Nee, die kwam er nog. En ik kwalm dat het niet net nog was. Ze riep een mam, maar die was er niet. De juffrouw moest chauffeuren, dus die deed ook niks. Zuske die keek geërgerd achter hem en hield de vinger voor de monk, dat ze zich stil moest houden. Maar ze zo het ganse lijn in het utteke, eenzaam en alleen, met die zwarte, dikke kwalm achter zich aan. En toen sloeg de paniek pas richtig toe.
Ze kon niet meer stoppen met schreeuwen en met gillen. Pas na de grote Maastunnel zat juffrouw Helderman de auto in de kang en stapte uit. Die had er dus wel degelijk gehuurd. Ze rende om de auto heen en gooide de achterklep open. Heel even was er geen juffrouw meer te zien. En toen smeet ze een smeulende, roukende deken in het gras. Dat was de boosdoener geweest. Omdat een juffrouw altijd op het tijd op school moet zien, stopte die de motor winterdag onder met een dikke wollen deken als hij 's nachts op een oprit stond. Zo kost de motor niet bevrezen. En die merken hij ze vergeten die deken eraf te halen. En zo was hij bijna in brand gevlogen, onder de toe motorkap en de heite motor zelf. Het enigste hoe ze een beetje schrik voor hij, van nu naar adres naar de oude school, bleef toch dat klein duister fietstunnelke, hoe ze iedere dag alleen doorheen moest fietsen. Ze mocht haar eigen klas nog afmaken op de oude school, maar daarna was ze toch echt winnen en alles eigenlijk. De nieuwe buurt in een ganz ander stadsdeel, de kinderen in de klas en haar juffrouw, juffrouw Helderman. Die woonde in de oude buurt hoe ze vanaf kwam. En samen met haar zusje mocht ze iedere dag met juffrouw Helderman in haar Fiat naar school en terug. Wat zeker heel speciaal was. Zeker voor de klasgenootjes.